Ik ga zo meteen het douchebak hier plaatsen, maar voordat ik dat kan doen, moet ik wel over nadenken hoe ik het later goed waterdicht krijg. En ik wil ook niet dat mijn douchebak gaat kraken, dus ik ga hem laten rusten op 2 racheltjes. Maar voordat ik dat kan doen, ga ik eerst kimband tegen de muur aansmeren. Dat zorgt ervoor dat ik het heel goed waterdicht krijg en dat ik mijn racheltjes goed aangekit krijg, maar dat zie je zo meteen eventjes. Ik ga nu eerst het kimband er tegenaan smeren. Nou, voordat je natuurlijk het kimband er tegenaan smeert, moet je wel ervoor zorgen dat het goed stofvrij is. Even de muur goed stofvrij maken. Je moet natuurlijk zelf ook stofvrij zijn, hè? Anders werkt het ook allemaal niet. Als eerste smeer je pasta op de muur. Doe maar lekker veel, niet te zuinig. Zo. Zo. Nou, dan kunnen we deze nu er tegenaan doen. Dan pak je het kwastje en dan probeer je dat hij zo min mogelijk kreukelt. Dat is de kunst. Het enige nu wat ik nu hoef te doen is nog 1 keer een laag overheen smeren. Kijk, deze wijze. Heel netjes. Nou, dan gaan we de onderkant ook doen. En je kan een spaan gebruiken om het allemaal netjes te krijgen. We gaan nu het douchebak voorbereiden. We gaan eerst even de pootjes erop schroeven en daarna gaan we het sifon bevestigen. Het is natuurlijk heel erg belangrijk dat je het sifon heel goed bevestigt en dat er geen stof of zandkorrels tussen de rubbers zitten. Want we gaan het natuurlijk dichtmetselen, dichttegelen en je kunt er voor de rest niet bij. Dus het moet 1000% waterdicht zijn. Abdul staat net te lezen, maar dit hebben we niet nodig. Eerst even pootjes erop zetten. Nou, ik denk nu het sifon bevestigen. Dan gaan we nu het sifon bevestigen. Ik zorg dat de onderkant heel goed stofvrij en dat hij goed schoon is. Want dat rubbertje komt hier tegenaan. En als er wat zandkorrels tussen zitten of iets dergelijks, dan is de kans heel groot dat dat gaat lekken. En het hoeft niet nu te lekken. Het kan ook over een tijdje, over een maand, over een jaar gaan lekken. En dan baal je echt als een stekker. Dus dat zijn echt van die kleine dingetjes. Neem er de tijd voor. Neem een bakje koffie en koekje erbij. Even over nadenken. En dan beginnen. Dus het sifonnetje, dit hoort aan de andere kant. Hop, en dit komt zo. En ik ga zo meteen een buisje eerst erop zetten van ongeveer 50 centimeter. En ik klem hem heel goed vast. Zodat ik als ik het douchebak heb geplaatst, dat ik niet meer hieronder hoef. En dat ik hier aan de voorkant heel makkelijk kan aansluiten. Ja.
Ga jij beter? Heb je beter op doen? Heb je... Pop. Dan moet dit. Zo. Dan eerst deze harde ring. En dan komt de rubber. Let er wel op dat je het op de juiste wijze plaatst. Dat je het niet gaat omdraaien. En dan kan deze zo erop. En dan diep genoeg erin. Ja, dat is die. En handvast is meer dan genoeg. Ga het niet met een waterpomptang doen. Want dan ga je het kunststof kapot maken. Zo, nou die zit vast. Oké, dan gaan we nu de rachels aanbrengen. Ik hoef nu alleen maar de pootjes te stellen. En dan gaan we het afvoer aansluiten. En dan gaan we testen. Maken we hem los. En dan gaan we het douchebak in het kit drukken. En dan kan er gedoucht worden. Ja, zakken. Voorzichtig zakken. Zakken. Ja. Ja. Kook is binnen. Ja. Hebben die kip. Zo, dan ga ik nu kit op het rachel aanbrengen. Ja. Ook tegen de muur aan. Precies de hoek dat je hem daar ook goed kit. Want het heeft twee functies. Dus het douchebak goed vastzetten. En natuurlijk mocht er ooit een kitlaat loskomen, dan kan het water niet verder erin. Dan is hij ook waterdicht. Nou, vandaar dat ik dus die kimband heb gemaakt. Dus mocht er toch water ingaan, dan trekt het vocht niet in je gestukte muur. Now I'm screaming, guide me right. Oh, I perform myself for myself. I make you right for the rest of my life. I believe. De douchebak een beetje verzwaren. Zo. Dat is tegen het kraken. En hij komt nog extra vast te zitten, want dat kit wordt lekker tegen elkaar gedrukt. En dan gaan we even testen. Oké, dan gaan we kijken of hij niet lekt. Ja, hij lekt niet. Ik laat hem nu 15 minuten lekker doorspoelen. En als hij niet lekt, dan weet ik zeker dat ik mijn werk goed heb gedaan. En dat ik vanavond gewoon lekker kan leggen. Oeh. Ik heb ervoor gekozen om het douchebak dicht te metselen met kalksteen. Je kan het ook met plaatmateriaal dicht timmeren. Maar persoonlijk vind ik kalksteen veel beter. Het is veel sterker, het werkt veel minder. En het is veel beter bestand tegen water. Ik heb ervoor gekozen om deze steenlijm te gebruiken. Overigens, hiermee kun je ook hout lijmen. Het grootste voordeel hiervan ten opzichte van zandcement. Het droogt veel sneller en je hebt veel minder stof. Let wel voor op dat je jezelf goed beschermt. Even een bril, maskertje, handschoenen. Want je wil gewoon langer meedoen in dit vak. Laten we gelijk starten. Ik ga eerst de voorkant van het douchebak op de grond aftekenen. Zo, en dan doe ik hem 1,5 centimeter naar achteren. En dat wordt de voorkant van mijn metselwerk, van mijn kalksteen. Mijn tegel is ongeveer 1 centimeter dik. Ik heb een tegellijn dikte van ongeveer 2 mm. Dus mijn tegelzetter heeft een speling van 3 mm. En ik wil niet dat de tegel precies gelijk komt met de douchebak. Maar ik wil hem een 1 mm naar achter. Dat vind ik persoonlijk mooier. En met douchebakken en baden weet je dus dat die nooit helemaal 100% terecht. Er zit altijd een kleine vervorming erin. Dat kan je er niks aan, daar kan je niks aan doen. Dit hoort zo. Maar dan weet ik in elk geval dat het strak is afgewerkt. Guide me right. Oh, I love.